Ah, goeie. We ben je dwaande. Ik ben mondharmonica aan het spelen. Dat doe ik allemaal zonder noten. Ik kan helemaal geen noten leren. Maar door Zuid te hollen. En ik ben het hout snijden. Dus veel variatie wat. Een klomp helemaal snijden. Het is lekker ontspanning, hè? Het is lekker, ja, hout snijden en ja, muziek spelen. Een heel soort. En hoe vaak ben je al je boeten te zien? Aan het spelen, nou, een paar keer in de week altijd. Ik ben altijd aan het oefenen. En oefenen, ja. Als ze muziek in de hol heeft, dan ben ik het lekker betrokken. En is dit dan jouw eerste plakje? Ja, meestal wel. Ja, ja, ik heb boven een plakje, boven een tafeltje. Kan ik weer zitten. Nou, toevallig zit ik hier, dat ik Jaska. Ja, lekker. Sigaken erbij. Hé? Sigaken erbij. Ja, tuurlijk. Ik ken al een hele mooie steekje. Zal ik proberen, hè? Vliesfout. Ik moet denken, als ik in de hol heb die vijfjes, dan kijk ik bij dat ik het zou spelen, maar dat ken ik meestal. Maar dan ben ik weer op nij. Maar niks goed. Nou, dit even. Dank u wel. Alsjeblieft. En nog een hoffelijke dag. Hey, dank u wel. Nou ja, bedankt. Oké, dank u wel.